Lieve mensen, leuk dat jullie kijken naar weer een nieuwe video hier op Quinca. Ik loop hier door Schoonhoven. Het is echt kort voor vijf, dus ik praat een beetje zacht. Want de mensen die hier nog liggen te slapen, steven horen, je ligt in bed. En er komt opeens een jongen door je straat vloggend. Nou, ik had het geweten. Maar leuk dat jullie kijken naar weer een nieuwe video. Ik word onderbroken. Ik praat een beetje zacht, want de mensen die hier nog liggen te slapen. Nieuwe video. Eens kijken. Hi, hallo vriendje. Hé, hey, twee vriendjes, wat doen jullie allebei hier? Hi. Oh. Goedemorgen. Ja, wat is dat nou? Hè? In ieder geval, leuk je kijkt weer een nieuwe video hier op Quinca. We zijn er weer met een busvlog vandaag. En ja, ik heb gezien dat jullie de vorige video ook heel tof vonden van Arnhem. En natuurlijk de hele lieve reacties op de aanrijding die ik heb gehad. Tenminste, niet de reactie op de aanrijding, maar de reactie op de video daarvan. Ik probeer al jullie comments te liken en op de meeste te reageren. Soms is het niet helemaal mogelijk. De afgelopen dagen heb ik wel een beetje rustig aangedaan. Maar vandaag zal je zien en horen ook hoe ik het nou allemaal doe eigenlijk ook allemaal. Want ik werk natuurlijk 40 uur. Hoe doe ik dat combineren met elkaar? Want het is natuurlijk best wel een opgave om daar buiten nog zeg maar op te nemen, te editen en te doen. Maar dat ga ik allemaal in deze video uitleggen. We gaan vandaag in ieder geval gebroken dienst weer rijden. 5102, dat is een dienst waar je met 175 rijdt, 497 en 175. Ik heb alleen wel een beetje teleurstellen, jongens. Dat spijt me. Maar ik heb geen rijbeelden. En dan ga ik je allemaal uitleggen waarom. En dat doe ik zo meteen. Ik ga eerst naar mijn werk rijden, anders kom ik te laat. Let's go. Aangekomen op de zaak. En ik moest best wel een beetje lachen. En best wel komisch eigenlijk. Dat ik net zeg van... Nou, ik moet wel stil zijn. Want anders worden mensen wakker. En volgens de kerkklok aangaat. Nou ja, maakt ook niet uit. Ik ben op de zaak. Ik ga mezelf aanmelden. En dan gaan we eens een busje pakken. Nou, zo kan je maar zien, jongens. 20 bussen op een kleine stalling. Maar ook daar heb je een uitrijchauffeur voor nodig. Want als we geen uitrijchauffeur zouden hebben, dan loopt alles door elkaar heen en dan pakt iedereen een bus. En ja, ik moet dus deze meenemen, de 8812. Dat is mijn favoriete bus, dat weet iedereen. Dus daar gaan we een slagje mee rijden. Ik sta hier in de 8812. Zoals je hoort is dit al mijn favoriete bus. En ondertussen zijn we ook bezig met de voorruit schoonmaken, want er zitten zoveel dode vliegen op, het is echt niet oké. Maar dat gaan we even schoonmaken en dan gaan we beginnen met onze eerste rit 175. En ja jongens, het blijft toch wel een soort van bizar om te zien dat hier ook een stadsbus staat. Dit is trouwens de 52 en ik had de 51, dus de 51 is helaas nog steeds weg. Maar de 12 staat hier klaar voor mij om mee te nemen. Oh, dank je Kil! Je gaat me toch niet zeggen dat ik nu hier voor de Algabrug sta, jongens. Het is letterlijk 6 uur en de brug gaat open. Maar wat wel echt oprecht heel mooi is, is natuurlijk de lucht hier, jongens. Kijk wat een mooie kleur lucht het is in de ochtend. Altijd heel mooi. En ja, ik vind dat wel gaaf om te zien. Nog even over die rijbeelden, nu dat ik toch stilsta. De rijbeelden heb ik helaas niet. En dat komt dus omdat mijn SD-kaartje corrupt is geraakt. Het is echt ongelooflijk hoeveel pech kan je hebben. Ik ga zo meteen kijken of ik al een andere kan aan, zodat ik dat weer heb voor de volgende video. Maar deze video zal vooral heel veel praten zijn en dat soort zaken. Maar ja, hoe maak je nou zo'n vlog elke dag? Hè? Tenminste, hoe maak je nou zo'n vlog twee keer per week? Nou, het is eigenlijk heel simpel. Ik neem ze eigenlijk meestal 2 of 3 dagen van tevoren op. En ook op de dag dat andere videolijns komen, zodat ik andere reacties heb. En dan reageer ik toch gewoon op, zo is het een beetje. Maar soms is het heel lastig, want dat maakt het soms nog wel eens moeilijk. Omdat ik natuurlijk nu, ik rijd natuurlijk alles. Ik rijd vroeg, ik rijd laat, ik rijd gebroken. En soms is het nog wel eens moeilijk om dan iets op tijd klaar te krijgen. Maar tot nu toe lukt het me eigenlijk altijd. En soms ben ik nog wel tot diep in de nacht bezig om te editen, terwijl ik de volgende dag vroeg moet. Maar daar heb ik allemaal voor over, omdat ik die allemaal zo lief vind. De abonnees die vliegen echt zo hard omhoog. En ik heb heel veel leuke mensen daardoor leren kennen en ik ben echt heel blij dat ik jullie allemaal heb. Dus daar heb ik het allemaal gewoon vol voor over. En ja, dat is het eigenlijk. Nou, wat ik ga zo gaan rijden, ik ga de 175 rijden en de 497 en dan weer de 175 en dan is mijn eerste deel van de gebroken dienst klaar. En dan ga ik even naar huis, ja, lekker chillen, even eten maken. Ja, dat kan jongens, met zo'n gebroken dienst heb je tussendoor gewoon lekker veel vrije tijd. Nou, de brug is ondertussen weer naar beneden gegaan, ik ga weer verder rijden, want ik ben tegen de 5 minuten te vertraagd, misschien nog wel langer. Dit heb ik weer in de ochtend. Lekker. Aangekomen op Schoonhoven. Moet je trouwens eens zien, jongens, wat een slagveld mijn voor bumper is.
Dat heb je natuurlijk met het warme weer. Dan gaan komen al die vliegen komen dan terug. En dat zorgt er dan voor dat je een soort van dit spektakel hebt op je voorbumper. Maar het zonnetje schijnt heerlijk weer. De zomer is weer begonnen. Althans, de zomer, de lente is begonnen. Het wordt vandaag weer 24 graden. Dus een heerlijke dag. Lekker in de zon. Het is lekker vroeg. Het zonnetje schijnt al. Ik ga het 100 keer zeggen. De zon schijnt. Hey, wist je dat de zon trouwens scheen? Maar het is gewoon altijd leuk om hier even stil te staan op deze... op dit keerpunt hier. En dan gaan we zo meteen linksaf, zo langs de pont. Ook heel mooi. Oh, boah. We rijden trekken, jong. Boah, schuitenmaker. Boah. Maar hier geniet ik echt het meest van, jongens. Heerlijk, die ochtendritten zo. Kijk, ik heb natuurlijk 5-6 jaar heb ik laat gereden. En toen moest ik ineens een omswitch maken richting vroeg en dag. Nou, tenminste, moest niet. Ik heb er zelf voor gekozen. En dat was nog wel eens pittig. Want in de zomerperiode is het makkelijker. Want dan heb je namelijk dat je dan gewoon... dan is het gewoon wat eerder licht. Het is wat warmer, wat aangenamer. En in de winter is het koud en dan wil je lekker in je warme bed blijven. En daar heb ik zonder moeite mee gehad. Maar nu ondertussen na een, laten we zeggen, half jaar zoiets, ben ik er wel aan gewend. Dus het gaat eigenlijk wel lekker zo. Dus even wennen. Maar ik kom er wel uiteindelijk. Van ons laatste ritje rijden, tenminste het laatste ritje van de ochtend, richting... Gouda en dan zit het er alweer op. Gaan we nog bij 175 rijden alleen nog daarna. Maar ja, dat hebben jullie natuurlijk al een paar keer gezien. En ik ga straks ook even een SD-kaartje pakken. Ik neem jullie in ieder geval nog even mee op deze rit. Aangekomen op de stalling was het nog heel even spannend. En weet je waarom, jongens? Omdat mijn bus kreeg een schakelstoring. Nu weet je dat onze bussen automatisch zijn. En heel af en toe komt het wel eens voor dat dat in storing schiet. Want ja, alles kan kapot. Maar dat gebeurt dus ook bij mij. En het was nog even spannend om terug te komen. Want de bus wou soms niet doorschakelen. Dus dan heb ik hem op een veilige plek even gereset. En heb ik hem op een veilige manier richting de stalling gebracht. En nu wordt hij gemaakt, as we speak. Dus ik ga nu lekker even naar huis. En ik ga nog even naar het Action nog even controle halen. Maar ja, dat is niet zo boeiend voor jullie. Maar dit is dus mijn gebroken dienst van vandaag. Het is best wel een rustig dienstje. Veel, niet heel veel bijzonders. Ja, schakelstoring. Ja, kan gebeuren. Ik bedoel, ik vind, als hij maar gewoon bij vrij, vind ik het goed. Maar het belangrijkste is... dat hij nu wordt gemaakt en dat hij voor vanmiddag dan hopelijk nog gemaakt is. Dat de andere collega er weer mee kan rijden. Want ik moet vanmiddag weer, dan ga ik een ritje Utrecht doen. Maar ik neem je gewoon mee op deze gebroken dienst. Ja, het is best wel simpel. En zometeen ga ik ook nog even op wat vragen van kijkers reageren. Dus zoals je weet reageer ik bijna elke vlog op kijkers. En wil je dus ook in een van de video's komen, laat dan een leuke reactie onder deze video. Laat een leuke reactie achter onder deze video. Niet laat dan een leuke reactie onder. Nee, laat dan een leuke reactie achter onder deze video. En dan wie weet is jouw reactie in de volgende video zichtbaar. Ja, dit zijn echt van die dingen die ik gewoon niet kan begrijpen. Dat je dit kan doen. Dat je je hond in de auto kan laten. Kijk, het is nu zo'n 18 graden of zo. 17 graden, 19 graden. Dus het valt nog mee hoe warm het is. Maar dit kan je eigenlijk gewoon niet doen, jongens. Dit is echt ongelooflijk. Ik heb het aangegeven bij het personeel van er zit daar een hond. Dus als hij over een half uur nog steeds zit, dan moet er wat gedaan worden. Want hij heeft frisse lucht, want het raampje staat open. Maar ik vind het echt super sneu, joh. Dit is echt super sneu. Hi, hallo. Hier, kijk, hij heeft helemaal warm, dat arme ding. Echt, jongen, ik begrijp dat niet hoor, die mensen hier. Het is weer tijd om te gaan werken en ik heb de aflosauto gereed staan. Want we moeten namelijk gaan aflossen. En ik ga er nu lekker heen. En dan wacht ik even op de bus en dan zit ik zo weer in de bus. En dan gaan we de 295 weer rijden, jongens. En je zal denken, is het nog wel dezelfde dag? Jazeker, het is nog steeds dezelfde dag. Het is nog steeds maandag 13 mei. En ineens is het hier losgebarst met de regen. Het is alsof er weer opeens herfst is. Het gaat helemaal nergens over, jongens. Het is zo oneerlijk. Maar ja, dat hoort dus in Nederland. Blijkbaar is dat heel erg onstuimig. Maar nog even een update betreft de hond en de auto. Ik ben toch nog even bezig wachten. Ik heb denk ik nog een kwartier gewacht. En toen kwam er een persoon aan vooruit die in de auto ging. Dus uiteindelijk is het allemaal goed gekomen. Maar ja, ik vond het wel even belangrijk om in de vlog aan te kaarten. Want het gebeurt best wel vaak dat mensen hun dieren in de auto laten. Niet oké, maar ja, gelukkig is het allemaal goed gekomen. Dus mocht je een huisdier hebben en denk je van, oh, die kan wel even 10 minuten kwartier in de auto. Nee, doe het alsjeblieft niet, want dat werkt echt niet. Het kan niet. Maar ja, het is weer echt druilig weer. De sirenes gaan weer rond. En ik ga nog naar Utrecht. En dan heb ik deze dag weer afgerond.
En wil je nog solliciteren en wil je nog buschauffeur worden, doe dat zeker. Doe werken bij Arriva.nl. Tik dat in Google en dan kom je op de site. En mocht je solliciteren, geef me even aan. Zou ik leuk vinden. Het is voor mij ook weer leuk om te horen dat de mensen dankzij deze video zijn aangenomen. En ja, super tof. Laat me ook weten als je zelf buschauffeur bent, wat jouw ervaringen zijn. En waar ik misschien nog een vlog over kan maken later op het moment. Zo, we zitten weer in de praatstoel. De welbekende praatstoel. En ik ga nu even weer wat comments erbij pakken. Eens even kijken. De eerste reactie is van train-expert Leonard. En die zegt dat lied op het einde moet echt op Spotify komen. Nou, ik moet je zeggen, sommige AI-nummers vind ik oprecht heel lekker klinken. Geen grap. Dus eigenlijk moet ik dat gewoon een keer gaan doen. Maar ja, dat komt nog wel een keer. En de volgende reactie is van Parrot123. En die zegt, leuke toffe video met veel humor. Ga je weer eens in Alphenrij? Ja, dat gaat nog wel een keer gebeuren, denk ik. Ik heb nog geen inplanning gehad. Want voor mij hebben ze daar op dit moment, ja, voor mij is het gewoon, het kan niet, het kan niet. ik kan niet zeg maar vrij zeggen van ik ga volgende week op Alphen rijden. Want zo werkt het niet, er moet wel ruimte voor zijn, ook hier. En het is natuurlijk een beetje de vakantieperiode nu net geweest, dus was wat lastiger. Maar het gaat nog wel een keer gebeuren. Nou, we hebben nog een vraag, die is van OVSpotter010ZH, dus ik denk 010 Zuid-Holland. Die zegt, ik vraag me af, hoe upload jij je video's altijd precies om 12 uur? Ben oprecht benieuwd, hoe dan ook, weer een leuke rijvlog. Ik heb gelachen. Nou, superleuk voor je reactie natuurlijk, bedankt daarvoor. Maar ik zal je straks even uitleggen. Kijk, jongens, ik werk 40 uur. Dus dat betekent dat ik eigenlijk 5 dagen in de week aan het werk ben. Heel af en toe wil ik nog wel eens bijklussen in Drievliet. Dat is een pretpark in Den Haag of Rijswijk. Dat is nog steeds een ruzie, ik weet niet waar het is, maar ik ga voor Den Haag. En ja, daar werk ik ook af en toe nog eens. En daarbuiten upload ik 2 keer per week een video. Soms komt het zo voor dat ik 1 dag van tevoren pas de video kan editen omdat ik anders geen tijd heb. Of dat het niet lekker uitkomt met mijn, ja, met mijn werk. Of met ja, dat ik vrij ben. Of moet, ja, weet je, dat, soms is dat lastig. Dus dat betekent dat ik soms nog wel eens tot in de nacht aan het werk ben om te editen. En dan de volgende dag moet werken weer vroeg. En ik heb het allemaal voor over, want jullie zijn gewoon geweldig. Ik heb het al in de vlog verteld natuurlijk. Want jullie zijn 1 voor 1 allemaal stuk voor stuk geweldige mensen. Ik vind het alleen maar leuk dat jullie op mij geabonneerd zijn. Dat jullie mijn video's kijken en dat jullie het ook zo leuk vinden. Dus daar heb ik het echt 100 dubbelstreep voor over. Is dat een zin? 100 dubbelstreep voor over. Nou, bij deze gaat hij in de dikke vandalen. Maar ja, jongens, oprecht, ik heb het er gewoon voor over. En ik plan de video's ook in. Soms ben ik ook iets eerder, hè, want nu is het maandag. Nou, ik heb deze video op maandag opgenomen. Ga ik hem vanavond editen? Ik denk het niet. Ik denk dat het morgen wordt, dus dan wordt het weer een beetje krap. Maar ja, morgen, het is weer lastig, want ik ga morgen ook weer weg. Dus soms ben ik gewoon tot diep in de nacht bezig. Maar ik weet dat ik woensdag vrij ben, dus dan kan ik weer dinsdag later werken. Zodat ik woensdag wat meer, ja, dan kan ik gewoon woensdag wat langer uitslapen. En dan zie ik het dan wel weer. Zo doe ik het allemaal een beetje, jongens. En ja, ik verplicht mezelf eigenlijk niks. Want als ik gewoon geen zin heb in een vlog, dan komt er ook geen vlog. Maar ik zorg er wel voor dat jullie altijd wel iets te zien hebben. Zoals lijn 3, een cabinerit, weet je wat. Dat was net als lijn 3 natuurlijk. Andere video's, pretparkvideo's maak ik ook nog wel eens. Ook al wordt het niet zo heel goed bekeken. Maar ja, weet je, kijk je geen pretparkvideo's? Maakt mij niet uit hoor. Maar probeer eens anders een keer te kijken. Want het is echt tof, jongens. Geen grap. Het is echt leuk om te zien hoe die pretparken zich gedragen en hoe dat allemaal eruit ziet en hoe dat allemaal gaat. Ik zou die vlogs echt gewoon aandrukken. Wees maar niet bang. Ik weet dat sommige mensen het niet heel tof vinden. Maar ik kan het wellicht nog een soort van combineren met een reisvlog en een pretpark in één. Wordt het wel een vlog van 30 uur. Maar dat maakt niet uit. Langere vlogs vind je ook wel prima, toch? Denk ik, ja. En die AI-liedjes ga ik proberen elke video in te voegen. Soms niet. Als op leuke momenten, soms niet. Maar ik krijg een appje. En nog even terugkomend over een vraag aan jullie. Ik vraag me eigenlijk af, kan iemand van jullie een leuke intro maken? Echt zo'n catchy intro met lekker muziekje. En dat ik dan de vlog leuk kan beginnen. Let me know of je dat kan. En laat het in de comments weten. Nou, ik ga lijn 295 rijden. Want ja, die rijd ik gelukkig nooit. Ik heb hem echt vaak de laatste tijd. Ik vind het helemaal niet erg. Want lekker over die N-weg. Lekker je hoofd leegmaken. Heerlijk is dat. Ik kom echt tot rust op die bus, jongens. Serieus. Het is de dagen vliegen voorbij. Dus mocht je nog niet geabonneerd zijn trouwens. Abonneer Quinka. Doe een blauw duimpje omhoog. En als je nog een leuke reactie wil of dat wil plaatsen, plaats hem hieronder. En dan ga ik me nu klaarmaken voor Utrecht. Zo, even de bus aantekenen voor mijn collega en dan kan hij weer door. En ik ga lekker naar huis. Yo, broski! Ik geef jou de bus, man. Ja, geniet ervan. Geniet ervan. Wat ik nodig. Lief, hè, dat ik hem even voor je tank helemaal zelfs. Collegiaal heet dat, hè? Ja, tenminste, vanavond niet te denken. Nee. Ja. Nou ja, ik ga er wel zorgen dat nog een paar bussen voor jou buiten staan vanavond. Komt goed. Ja, dankjewel. Easy. Waxen, jongen. Laten.
Zo, lieve mensen. Ik zit weer in de auto en geloof me, deze keer dus wel een outro. Hey, goed hè? Nou jongens, ik ben wel bedankt voor het kijken naar deze video. Misschien was het een beetje chaotisch weer. Maar ja, soms heb je dat van die dagen. En dat hoort er ook bij als het vakbuschauffeur natuurlijk. Niet elke dag is altijd hetzelfde. Maar ik ben helemaal bedankt voor het kijken naar deze video. Doe allemaal een blauw duimpje omhoog. Abonneer op Kwinka. En dan zie ik je bij de volgende video weer. En laat me weten wat ik nog meer van video's kan maken. Welke gebieden ik nog moet afreizen. Want ik denk dat ik dat binnenkort weer ga doen. Dus let me know. Ik zie je snel weer. Tot de volgende. Laters. En ach, mag ik niet zeggen. Weet je wat? Elke als ik laters zeg moet ik een AI-ID erin zetten. Weet je wat? Doei. En geniet van dit prachtige, prachtige AI-ID. Laat toch blijven jullie hem ruiken. Bij deze belofte zie dat hij dit niet gaat doen. Dus abonneer op Kwinka. Do it new Kwinka.